Het concours Hippiek in Boetenpost hield het bottenlaaien van het minnewaar. Terug de gledens gingen 2 routes onderuit. De rekken gingen hier verwoenen, maar de schrik zit er wol in. Ja, het is wel schrikken. Je ligt daar in één keer, dat verwacht je nooit. Nou, ik lag met mijn rechterbeen eronder, maar die had ik al gauw onderweg. Het paard keek echt naar mij als ik er onderweg was en daarna stond hij pas op. Ik had niks anders kunnen doen, misschien terug in draf of zo, maar hij verloor gewoon echt zijn grip. Geen verwondingen, gelukkig ook niet aan het paard, dus dat valt mee. De organisatie besluit vanwege de valpartijen de tweede en derde springrubriek te schrassen. Ook ooronderdelen van het programma waren naar voren te hellen. Ja, ik baal er vreselijk van. We hadden gisteren en vandaag dachten we dat de trein het wel... ja, de bodem leek goed optisch, maar ging het toch met als je wat sneller wil rijden onderuit. De meeste bezoekers zochten aan het begin van de middag de droogte op in de tinten. Maar er zitten een paar diehards op de tribunes. Zo, ik heb wel een plasje tussen de knibbels. Ah ja, je kan net samen voordrainen, toch? We hebben een kaartje gekocht. En maak je ook zitten blijven? We zijn met doel heen gegaan dat we wat zeer zo'n jaar. Je zit een beetje te klommen. Ja, ik ben kijk. Ik ben kort en wierd en ja. Hoor, Sam is je beter, ja? Maar had je wel eens leuker aan. Zul je nou wel wat door de bril? Nee, dat is het probleem. Ik besleen en wierd, nee, je zoekt het net voor. De paraplu-stick, die had ik eens, jongen. Maar je had ik eens nog. Ja, hondal. Maar naar Rijn komt zinneskien. In de rin van de middag liet de zinnen hem weer zien.